Deze is voor jongen, deze voor meisje. Ja, die jongen. Ja? Kijk eens. Dank u. 48 uur heb je resultaten. Studenten van de HVA zijn samen met een online testbedrijf een campagne gestart en delen gratis anonieme SOA-testen uit op de Wibautstraat. Heb jij wel eens een SOA-test gedaan? Ja, heb ik gedaan. Nou. Ik weet niet hoe het nu is, maar ik heb geen zin om een staaf in mijn toverstaf te krijgen, laten we het zo zeggen. We merken dat bij de GGD heel veel problemen zijn met betrekking tot de capaciteit van de SOA-testen. Amsterdam heeft het nu wel weer goed op orde, daar kan je wel weer terecht. Maar denk aan Rotterdam, Utrecht, daar, als je nu een SOA-test wil, dan kom je er gewoon niet tussen. Dus met deze campagne willen wij het onder de aandacht brengen en daarnaast ook het stigma verminderen bij jongeren. Ik zie dat jij zo'n testje mee hebt genomen. Klopt. Waarom? Nou ja, ja weet je, de GGD, zeg maar, het staat hier en de GGD is gewoon een beetje af en toe langzaam met testen inplannen of er is gewoon geen ruimte. Soms kan je niet eens een afspraak maken. En dan zo van, vul dit in en dan is het van, er is geen plek. Elke keer als ik keek, dan was er geen ruimte voor, geen beschikking. Dus ja. Waarom is de wachttijd voor testen op SOA's zo lang? De wachttijd voor jongeren is momenteel niet lang. Zij kunnen echt bij ons terecht. En ze kunnen ook nog op verschillende locaties terecht. Kom direct bij ons, dan zorgen we dat je gelijk op de goede SOA's wordt getest. En mocht behandeling nodig zijn, dan zit je ook gelijk goed. Toch zijn er veel jongeren die een lange wachttijd ervaren. Hoe kan dat dan? Ja, dat is vervelend om te horen. Dus ik blijf benadrukken. Kom naar ons Centrum voor Seksuele Gezondheid. Je kan hier als jongere echt terecht voor je SOA-test. Dus niet alleen hier, maar ook in de wijk of online.